superleuk. Ik heb alleen maar Friese huisgenootjes gehad vroeger. En mijn Nederlands is daarop beter geworden. Want Friesen hebben een superleuk Nederlandse accent. En ik wil meer naar Friesland gaan in de toekomst en alle Friesen leren kennen. En Friese drankjes die zijn ook lekker. En zeilen. En ik ben sowieso voor de bescherming van talen die bijna uitgestorven zijn. En achter me staan nog mijn Friese vrienden. Die zijn super aan het lachen en zo. Die zijn echt vriendelijk. Dus ik zeg maar, Friesland, go for it. En laat je niet onderkrijgen door mensen die zeggen Friesland hoort niet bij Nederland of zo. Maar oké, sommige Friesen willen hun eigen staat, maar... en het is ook niet waar dat alle Friesen blond zijn en groot. Want sommige Friesen zijn klein en dat zijn ook echte Friesen. Dat moet je ook wel weten. Dus Friesen zijn ook wel internationaal, weet je. Er is echt zeg maar een internationaal volkje, die Friesen. Superleuk. En al die Duitsers die dan